En we beginnen met een bericht van de NOS dat Trona enkele weken gaat uitrusten. Dat gaat natuurlijk over het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. En de Nederlandse omroep NOS die meldt dat hij heeft laten weten dat hij vanaf maandag voor 3 à 4 weken met vakantie gaat om volgens eigen zeggen even uit te rusten van het hele gebeuren. Er is natuurlijk heel veel gebeurd. Trona en Javier Silvania hebben ruzie gehad. Die ruzie is op sociale media gekomen. Als gevolg van die ruzie is Silvania afgetreden als minister van Financiën en minister van Gezondheid. En in de afgelopen dagen is er heel veel geschreven over het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. Zo meldt de NOS dat onder leiding van het Openbaar Ministerie er een onderzoek loopt naar Trona. En dat heeft de minister van Financiën, Charles Cooper, bevestigd. Eerder meldde de Extra ook al dat het Openbaar Ministerie een onderzoek is begonnen. Er zijn rapporten, onder meer van accountantsbureau SOAB, die aangeven dat Trona mensen zou hebben bevoordeeld. Hij zou jarenlang voordeeltjes hebben gegeven aan sommige belastingplichtigen op het eiland, onder wie hoge ambtenaren en politici. Wordt dus nog